Dames en heren, uw applaus voor professor Dolf Uiterbroeke. Goedenavond allemaal, dat is hier wel een heel groot kutvolk. Hè. Heel groot. Zelfs in Sint-Truiden heb ik nooit zo groot kutvolk gezien. Wel, wij zijn nu al 10 jaar begonnen met de boddelkeren. Toen hebben ze mij aan de universiteit, aan de faculteit van de letteren gevraagd om een studie te maken over het taal van het plat Sint-Truins. En er is gebleken dat het plat Sint-Truins toch wel een bijzondere taal is. Weliswaar een heel complexe taal. Bijvoorbeeld enkelvoud, meervoud. Ik weet niet of jullie dat hier gaan kennen, maar ik zal bijvoorbeeld een voorbeeld geven. I bloot, twi, mos. I k, twi, voilà. Kijk, dat is allemaal hetzelfde. Doe het als we gauw doorzetten. Dat valt de tent in. Wat er wel volgt. Rampenplan. Rampenplan, te veel volk. Dus een heel complexe taal. Bijvoorbeeld ook het geslacht. Bijvoorbeeld venster. Wat zeggen ze in plat Sint-Truins? Het venster. De venster, voilà. Ziet je? Nu, daar is ook wel gebleken dat het een heel directe taal is. Een heel korte taal. Een taal rechtop, rechtaan. Bijvoorbeeld, dat heb ik toch niet helemaal goed begrepen. Wat? Daar ga ik helemaal niet akkoord mee. Dan hè. Maar nu is op die 10 jaar ook gebleken en uitgekomen. Er heeft iemand zelfs een doctoraat over gemaakt. Er is één woord in het dialect, dat met kop en staart boven alle woorden uitspreekt en het meest gebruikt wordt. Wie kent dat woord? Dat staat in de top 10, ja. De konduitje. Nee, ja, dat bestaat, maar dat is al iets heel speciaals, hè. Dat is al de uitzondering op de regel. De brink. Die komt scholen. Zoek het niet te ver, mannen. Ja! Daar heb ik het gehoord. Dat is een echte man. Kloten. Een echte man. Dus en nu heb ik 2 assistenten van de universiteit uitgenodigd. Die zijn bij de volgende trein gekomen. Maar ik hoop dat ze toch wel aangekomen zijn. Hallo, mevrouw Teel en meneer Bal. Ja, mevrouw Teel, welkom. Kom. En meneer Bal. Goedenavond. Heb je ook het talons, hè? Nu, ik heb hier juist uitgelegd dat er 1 woord het meest gebruikt wordt. En dan gaan we een oefening doen. We gaan een oefening doen. Ik geef de voorzet en jij kop binnen. Jij betaalt. Zijn jullie klaar, mevrouw Teel, meneer Bal? Ja, ja. We gaan starten? Ja. Ik heb er genoeg van. Daar ik mich mijn kloten aan. Een hoop lawaai maken. U teens van zijn kloten maken. Het is niet te eten. Dat sneller kloten te krijgen. Ik heb er genoeg van. Dat er de kloten kust. Ik ben wel verwonderd. Wel kust mich naar mijn kloten. Hij vloog buiten. Toen vloog er bij zijn kloten de stroot op. Iemand foppen. Iemand aan de kloot aftrekken. Ik begrijp er niks van. Ik verstand er de kloten van. Ik heb goed gegeten. Ik heb mijn kloten goed volgespeeld. Ik heb slaag gekregen. Ik heb het al op mijn kloten gehad. Iemand iets wijs maken. Iemand bij zijn kloten spelen. Dat hebben ze me gelapt. Daar heb ik al mijn kloten. Ik ben zo zat. Ik heb een stuk in mijn kloten. Hij is gevallen. Toen komt er bij zijn kloten de grond op. Het is kapot. Het is nou de kloten. Is platzak.
zo maar wat. Hij houdt ze met die Duitse Je kloot. stelt niks voor. Dat is van mijn kloten. Het is een luierik. De lijver zijn kloten op te lichten. Dat is niks waard. Dat is van de onze kloten. Het is een goede vent. Dat is een goeie kloot. Dat valt niet mee. Dat is tegen een kloten. Overduidelijk. Volgend jaar breng ik het vervolg nog 2 bladzijden. Is de kloten op? Hee ho, hee ho.